in de 17e eeuw. Eind 17e eeuw. 16e of 17e eeuw? Maar hij is gewoon 18e eeuw. 18e eeuw? Ja. Nee, maar 18e eeuw. En naar waar voert u ons precies? Naar de 18e eeuw. En wat is er daar te doen? Een Venetiaans bal. 7 en 8 en. Niks om ze uit elkaar. Achteren. Wat verwachten jullie van de avond? Veel plezier, alleszins. Veel dansen, veel muziek. Veel dansen. En twee, en drie, en vier. Het is een driedelige taart en de opdracht was een thema van barok. Dus ik heb mij zo goed mogelijk aan de regels van de barokstijl gehouden. Een bruine taart. Met het mas. Chocolade gesnoven en het was redelijk pikant. En nu hoeveel hebben jullie er aan de weg? Stapje op. Hoeveel? Een stuk of 10? Ja. 20, 20. Alle taarten waren zo mooi en zo mooi gekleurd en gepresenteerd dat ik gewoon het eerste lekkerste taartje genomen heb. En zoals je ziet is het al in de maag. Het was helemaal naar mijn verwachting en met de leuke sfeer hierbij kan de avond niet meer stuk.